De brief aan de Efeziërs, hoofdstuk 1. Van Paulus, een apostel van Christus Jezus, troch de wil van God aan Gods volk in Efeze, aan haar die in Christus Jezus leeuwen. Genade en vrede mij je miljoen worden van God usheid en de Heer Jezus Christus. Heeg te prijzen is de God en heid van us Heer Jezus Christus, die us in Christus zegenen had, met alle mogelijke geestelijke zegen in de hemelse contraien. In hem ommers had us uitkezen, eerder de wraad grundjere, met de bedoeling dat wie heilig en zonder lek of brek wezen zonen in zijn eeg. In zijn leefde had us troch Jezus Christus ornere om zijn ben te worden. Zo woer dwaan in zijn welbehagen, ter ere van zijn heerlijke genade. Want het is genade die us joen had in zijn leven zoon. In hem hebben we de verlossing troch zijn bloed, de verjouwing van us zonden. Zo rijk is Gods genade die us in oervloed joen had, met alle wijsheid en begrip. Hij had us ommers het geheim van zijn wil te weten dien, het plan dat in zijn welbehagen in Christus daar besletten hier. Hij woer dat uitvieren als de tijd der riep verwijzen zou. Dat plan wie dit, om alle dingen, al wat in de hemel en op de aarde is, van nijs geer te voegen in en onder Christus. In Christus binnen wie ek Gods eigen volk worden. Wie wienen al in vaart der ta ornere, neffens het plan van God, dit alles docht neffens zijn besluit en wil. Wie dit in vaart us hopen al op Christus zet hienen, zoenen sa zijn heerlijkheid prijsje. In hem binnen ek jemme opnomen, niet jemme de wiere tieding, het blied boodschap oor jemme behoud jet hebben. In hem binnen jemme ek verzegelen, niet jemme ta het leeuwen komen wienen, troch de heilige geest, die hij ta zijn hier. Die geest is de garage van wat we krijgen zullen. Zo verlost God zijn eigen volk, dat we zijn heerlijkheid prijzen maaien. Nou heb ik jet van jemme leeuwen in de Heere Jezus en jemme leefde voor Gods hele volk. Daarom houd ik net op om dank te brengen voor jemme. Ik denk al aan jemme in mijn gebeden en vreeg je dat de God van us Heere Jezus Christus, de huid vol van heerlijkheid, jemme de geest aan mij, die jemme wijsheid schenkt en evenbiering van God. Zo zullen jemme hem kennen leren. Maar hij jemme de eigen safferjochtje dat jemme aan weet komen wat de hoop is dat hij jemme te roepen had. Hoe onwetend rijk de heerlijkheid is, die hij jouwt als erfdeel met de heiligen. En hoe boppe alles gerut zijn macht is, die werkt in us dit leeuwen. Die macht strikt mij de sterke kracht dat in Christus mij werken had, doet hem opwekken uit de doden en hem zit joeg aan zijn rechterhand in de hemelse contraien. Heeg boppe alle bewaard, voer, macht en heerschappij. Hij had de allerheegste titel, net alleen in deze, maar ook in de komende wraad. God had hem alles onder de voeten lijn en hem aan het tjerke joen als haat oer alles. Die tjerke is het lichaam van Christus, dat vol wordt van hem die in alle opzichten het heelal heelendal inneemt. Hoofdstuk 2. Ek jemme wienen eertijds geestelijk deer troch jemme misslagen en zonden. Daar libben jemme in de geest van deze wraad en van de heersker oor de machten in de lucht. Die geest is nou nog aan het werk in haar die net naar God hartje willen. Wie jeden der eenres ek al gerre ta, doet wie libben in us zelfzuchtige begeerten, met wie dienen wat die zelfzucht en us eigen holle us injoegen. En wie voelen aan us zelfs oorlitten onder Gods grimme, krijgt als de oren. Maar God is klere barmhertigens,
vanwege de grote liefde die er us bewiest had. Hij had us daarom, ek al wenen wie der troch us miszetten, met Christus weer leven maken, troch zijn genade binnen jimme behouden. Ja, hij had us met Christus opwekken en us met hem een plakkerij maken in de hemelse contraien. Dat had er dien om in de komende tijden te tonen hoe de rijkdom van zijn genade alles te boppen geeft, troch zijn goedens voor us oer die er in Christus Jezus bewiest had. Want troch genade binnen jimme behouden, troch de wij van het leeuwen. En dat komt net van jemzelfs, maar God had het jimme doen. Het is net troch goede dieren. God wil net dat een opspreken zou. Want hij had us maken en in meenschap met Christus Jezus had er us schepen met het eeg op goede dieren. Die had God al remaken. Hij wou dat wij ze in us leven dwaan zonen. Vergeet daarom net. Jimme, de heidenen naar het lichaam, werden eertijds onbesnienen neemt, troch die haar zelfs besnienen nemen om een ingreep aan het lichaam met meesgehannen. Jimme wienen doe destijds zonder Christus, stienen boeten het borgerrecht van Israël en jimme hienen part nog deel aan de verbonden die te resten op Gods tastzissing. Jimme wienen zonder hopen en zonder God in de vraat. Maar nou, in meenschap met Christus Jezus, binnen jimme die het eenrus om vieren stenen dichterbij komen, troch de deel van Christus. Want hij zelfs is us vrede, met er van die twee partijen één maken had, en de vijandschap die het als een moore tussen haar stie del helle had. Met zijn eigen lichaam had er de wet met zijn voorschriften en de regels daarvan afschaft, om in hemzelf van die twee een nieuwe mensje te maken in meenschap met hem en zodoende vrede te stichten. En hij had die beide in één lichaam met God vermoord zonen troch zijn deel aan het kruis, dat er de vijandschap aan deerde had. Hij is komen en had jimme het blied boodschap gebracht dat het vrede is. Vrede voor jimme die het vier van God wienen en voor harren die dichterbij hem wienen. Want troch Christus hebben we allebei, Joden en heidenen, de toegang tot de heid in eenzelfde geest. Zo binnen jimme dus langer geen vreemden zonder borgerrechten, maar jimme binnen mij borgers van Gods volk en huisgenoten van God. Jimme binnen bouwt op het fundament dat uit de apostels en profeten besteedt, wilst Christus Jezus zelfs de hoeksteen is. Hij is het die het hele bouwwerk in de voegen houdt, en zo groeit het tot een tempel die de Heer toewijd is. Troch hem wordt ek jimme mij opbouwd tot een huis dat God met zijn geest inwennet. Hartstikke 3. Daarom is het dat ik Paulus dit vast zit om de zaak van Christus Jezus voor jimme als heidenen. Jimme hebben er doch schrift wel van jet dat God het mij doen had om zijn genade aan jimme uit te delen. God had mij het geheim troch epenbiering te weten dien, zodat ik hiervoor in het kwad al schreeuwen heb. Als jimme dat lezen, kan jimme voor het verstaan krijgen dat ik een scherp inzicht heb in de verborgenheid van Christus. Die verborgenheid is onder de jerdere generaties nooit zo aan de meeste band te weten dien. Maar nou had God het troch de geest epenbieren aan zijn heilige apostels en profeten. De heidenen binnen troch het blied boodschap lieke goed erfgenamten, lieke goed in het lichaam opnomen en delen lieke goed in Gods tastzissing in de persoon van Christus Jezus. Van dat blied boodschap ben ik een tjenstfeind worden troch het geschenk dat God mij in zijn genade joen had troch het werken van zijn macht. Krijgt aan mij, de allerminste van alle heiligen, had God die genade joen. Ik mij aan de heidenen het blied boodschap verkondigen van de net te begrijpen rijkdom van Christus
en voor alle jaren aan het licht brengen hoe Gods verborgen plan te wezen komt. Dat geheim had van eeuwigheid af verborgen west in God, de schepper van alle dingen. Maar nou moet de kerke de wijsheid van God in al zijn rijk verschaat te witten dwaan aan de machthebbers en autoriteiten in de hemelse contraien. Dat is nevens Gods eeuwig plan, dat hij uitviert had troch Christus Jezus uw Heer. In hem hebben we de vrijheid om met alle betrouwen naar God te gaan, met wie in hem leven. Ik bid daarom dat je me net mismoedig worden mij, om reden dat ik voor je me lijden moet. Dat lijden mag je me grutsk opwijzen. Om die reden boeg ik de knibbels voor de heid, van wat alle meenschap in hemel en op aarde zijn namen krijgt. Ik vraag je hem om je me te jaan dat je me troch zijn geest innerlijk tegen versterken worden nevens zijn oorvloedige heerlijkheid, dat Christus hem nijwenjen zet in je me hart troch het leeuwen en dat je me in leefde, wattelen en groendjere bluwe maaien. Ik vraag je dat je me zo besteed wezen maaien om mij alle heiligen te fetchen, hoe lang en breed, hoe hoog en diep zijn leefde is, en de leefde van Christus kennen die het alle kennissen te boppen giet. Zo worden je me vol aan alle volheid ta die God jouwt. God nou, die besteed is om onwitend volle meer te dwaan als wie ooit vrije of betinkt waren, nevens de macht die in us werkt. Hem mij de heerlijkheid wijzen in de gemeente en in Christus Jezus en in alle geslachten van eeuwigheid ta eeuwigheid. Amen. Hartstikke fjouwer. Ik steen de rust bij je me op aan, ik die om een zaak van de Heer vast zit, dat je me libje zullen, zat het jet bij de roeping die je me krijgen hebben. Wees altijd een bescheiden, zachtmoedig en geduldig, verdragen waar mij leefde. Doch je me best de eenheid die de geest jou te bewaren, troch de vrede die het geer bent. Er is één lichaam en één geest, lik als er ook één hope is, dat God je me te roepen had. Er is één Heer, één leeuwen, één doop, één God en heid van alle mensen, die boven alle jaren is en troch alle jaren werkt en in alle jaren wennet. Maar aan elk van us is zijn eigen genade joen, al niet Christus die joen had. Daarom wordt er zijn, hij is opveen naar de hemel en had zijn vijanden in de boeien slaan. Hij had de meesten jaften joen. Dat hij is opveen, kan dochs oors niet betutten als dat er echt deel komen is naar de Egypten, naar de Ierde. Hij die deel komen is dezelfde die het ek opveen is boven alle hemelen, om het heelal vol slaan te maken. Hij zelfs had aan zijn kerke gewoon joen als apostels, oren als profeten, oren als evangelisten of hoeders en leraars, om de heiligen te rissen voor het dienstwerk om het lichaam van Christus op te bouwen. Zo zullen wij op het laatst alle jaren slagje dat de eenheid van het leeuwen en de kennissen van Gods Zoon. Wij zullen een volwassen meisje worden, uitgroeid nevens de volslijnens van Christus. Dan zullen we net langer onvolwassen wezen. We zullen ons net meer op en del en hin en weer smieten laten als op een wien troch elke leer, troch het valske spul van de meesken die erop uitbinnen om mijn moeklist oren op het doel te brengen. Nee, we moeten ons aan de weerheid houden in de geest van de leefde en zo oor alle boeren te groeien naar hem die het hart is, Christus. Van hem krijgt het hele lichaam zijn waaksdom, geervoegen en bienwaar houden als het wordt troch elke baan die het squarret, naar de kracht die in elk lid werkt. Zodoende bouwt het hem zelfs op in de leefde. Dit nou zeg ik, ja bezwaar ik je me in de naam van de Heer,
Lib je net langer zat de heidenen dat dogge in haar denken dat neet opsmiet. Het verstaan is haar vertjusteren. Ze staan boeten het libben dat God jouwt, want ze binnen volslijn onwitend en het hart is haar zo hut als een steen worden. Ze hebben de schaamte de kop aanbieten en haar zelfs uitleveren aan de liederlijkens om in onberooidens alle mogelijke onreine dingen te doen. Maar met jimme stiert het er oors voor. Jimme hebben de Christus kennen leert. Want jimme hebben oor hem preken jet en binnen in hem onderlijn. Dat is de waarheid in Jezus. Voort mij jimme jedere handel en wandel en mij de oude meeske die trots zijn verriederlijke begeerten om hals rekt. Wordt nij in jimme geest en denken. Neem de nieuwe menselijke natuur aan, zodat die naar Gods beeld schepen is in ware gerechtigheid en heiligheid. Daarom, voort mij de legen, en laat elk de waarheid spreken tegen zijn naaste, want wie jere bien war als leden van één lichaam. Als jemme lulk worden, past er dan voorop dat jemme jem net bezondige. Ga net met de lulke holle de nacht in. Jou de duivel geen kans. Wat went is te stellen, moet dat net werd waan, maar hem liever inspannen om mijn eigen handen eerlijk werk te doen, dan kunnen de meesten die het verlet hebben wat tapartje. Laat hem geen enkel verkeerd woord oor de lippen komen, maar spreek als er verlet van is een goed woord dat opbouwt, om dit het jere een deugd te doen. En doch de heilige geest van God geen vertreed. Je moet hebben hem als garantie krijgen voor de dag van de verlossing. Maak je een eind aan alle bitterens, opleppenens, lulkens, razen en vlokken, in het kwart aan alle verkeerdens. Wees liever vriendelijk en barmhartig voor jou alkwaar zat God jimme verjoen had, troch Christus. Hartstuk 5. Neem dus een voorbeeld aan God als zijn leven ben. Lib je zo in leefde, dat Christus us leef aan had en hemzelf voor us oerjoen en aanbeen had aan God als een offerjefte, als een kostelijke zwieterook. Gorkerij, alle soorten van onzedelijkens of inklauwerigens, mij bij jimme net eens neemt worden. Soks voeg het Gods volk net. En lieke min male gritsen, afwijt en dubbelzinnig praat, want die jouwe geen voeg. Breng liever dank aan God, want dit moet je me net vergeten, elk die gorket, onzedelijk of inklauwerig is, dat wil zeggen die te aangoorden tjenet, had part nog deel aan het rijk van Christus en van God. Let net één jimme op het doelen brengen mijn lege woorden. Krijgt om die dingen komt Gods grieme oer de meesken die het net om 6 jaar willen. Jou jem net aan, mijn sok volk, want ieners wienen jimme klerenbare tjusternis, maar nou binnen jimme lucht, om jimme christenen worden binnen. Lib je dan als meesken die het bij het lucht jere, want de vrucht van het lucht is niet als goedens, gerechtigheid en waarheid. Geen dan nee wat God graag wil. Doch net mij aan het dieren van de tjusternis, die niet opsmieten, maar ontmasker je ze lever. Wat die lui te moek uithevje is zo schandalig, dat kan men daarmee goed fatsoen net in zo praten. Maar als alle dingen ontmaskeren worden, dan maakt het licht haar wier aard duidelijk. Want alles wat zijn wier aard schijnen liet, is zelfs licht. Daarom wordt er zijn, wordt wekker, do slieper, en verries uit de deden, en Christus zal oer die lichtje. Denk er dus goed om hoe je me libje, net als onnozele, maar als wijze meesken. Neem je me kansen waar, want het binnen minne tijden. Wees daarom net onverstandig, maar begrijp wat de Heere van je me wil. Bedrink je me net aan wien, want daar komt liederlijkens van. Maar let de heilige geest je me vol meidje. Zong al kwarta met psalmen, lofzangen en lieten troch de geest injoen.
Zong en speel je voor de Heer, mijn hart en ziel. Breng al aan voor alle stank aan Godheid in de naam van uw Heer Jezus Christus. Lid hem van een waarsize uit ontzag voor Christus. Jemme vrouwje, lid hem size van jemme maalje, likos van de Heer. Want de man is het hart van de vrouw, likos Christus het hart van de kerk is. Hij is echt de redder van de kerk, zijn lichaam. Likos nou de kerk haar lid van Christus, zo moet de echt de vrouwje in alles haar lid van haar maalje. Jemme maalje, haf jem vrouwje lief, likos echt Christus de kerk lief aan had. Hij had hem zelfs voor haar opofferen, om haar heilig te maken, neiter haar reinigen hier mij zien wut, troch haar in wetter te waschen. Want hij woord de kerk in al haar heerlijkheid voor hem zetten, zonder plak of rondvol of zo wat, maar heilig en zonder lek of brek. Zo moet ek de maalje haar vrouwje lief hebben als haar eigen lichaam. Wat zijn vrouw lief had hem zelfs lief. Want geen een haat het zijn eigen lichaam, dat bestiert net. Nee, hij jouwt het in alles zijn gerak. Zo docht Christus het ek met de kerke, want die is zijn lichaam, en daar binnen wie lidmaten van. Daarom moet een man zijn heid en mem verlitten om hem zelfs hielendal te binnen aan zijn vrouw, en die twee zullen volslijn één wezen. Dat is een groot mysterie, maar ik breng het in verband met Christus en de kerke. In alle gevallen moet ik jemme elk veroor jem vrouw lief hebben als jemzelfs, en de vrouw moet ontzag hebben voor haar man. Hartstuk 6. Ben hartje naar jemme aden, om de Heer het zal hebben wil, want zij jet het neffens rucht. Eer je jemme heid en mem, dat is het eerste gebod met een tassissing daarbij. Dan zal het die goed gaan, en zulst u lang libje op aarde. Heiten meid je jemme ben net balsturig, maar breng ze grut met de christelijke tucht en vermanning. Slaven, doch wat jemme eertske master sisse, met eerbied en ontzag, zonder dubbelhertigens, net lieker als tjennen jemme Christus. Net om haar naar de eigen te sjen en om bij meesken in de gunst te komen, maar als slaven van Christus, die mij in moet doggen wat God wil. Doch jemme werkt blierhertig, net lieker als tjennen jem de Heer en net meesken. Jemme witte om eens dat elk, of er nou slaaf is of vrij man, als er wat goeds docht, der van de Heer zijn leen verbart. En jemme masters behandel je jemme slaven op dezelfde wijze. Drieg je haar net, om jemme witte dat zij en jemme van dezelfde Heer in de hemel binnen, en hij loekt net een var. Bij einsluiten ziek je jemme sterkte in de Heer en zijn grote macht. Ris jemme uit met alle wapens die God jouwt, om de gloepske streken van het duivel steen te kennen. Want uw strijd giet net zijn meesken van vlees en bloed, maar zijn machthavers, de oerheden, zijn wraakbeheerskers van deze tjustere tijd, zijn boppe ierdske kweegeesten. Griep daarom naar alle wapens die God jouwt, om als de kwade dag komt, jem verwarren te kennen, en, nadat jem de hele opdracht uitvierd hebben, hoek te houden. Steen dus klaar, doch de wierheid als gurdelen om een mul. Loek de geruchtigheid aan als een harnas. Mij aan de voeten de reewilligens om het blijdboodschap voor de vrede te brengen. Draag der het leeuwen bij als schild. Daar zullen je me alle gleune pielken van de kwade met doofje kennen. Zet het heil als een helm op de holle en neem als wut van de geest het wut van God. Blijf bij al jemme bidden en smeken vragende troch de geest. Wees derta altijd wach en jou het nooit net hoer. Bid altijd voor alle heiligen. Bid ek voor mij, dat mij het goede wut joen würde mij, als ik de molle iepen doch om vrijmoedig het geheim van het blijdboodschap bekend te maken.
Voor dat blijdboodschap ben ik een gezond, al zit ik nou in de boeiens. Bid daarom dat ik daar vrijmoedig van spreken mij, zat mijn plicht is. Ik wil dat je me weten hoe het mij gaat en wat ik doch. Dat alle jaren zult Tychicus, uw lieve broer en trouwe help in het werk van de Heer, jimme vernijen. Krijgt mij dat doel, stuur ik hem naar jimme ta. Dan jere jimme hoe het daar mij us vaststiert en kan er jimme moed inspreken. Dat vrede, leefde en boppen dat leeuwen de broren joen worden mij van God de Heid en de Heer Jezus Christus. De genade wees mij alle jaren die uw Heer Jezus Christus onvergonkelijk lief hebben.